En ja, we zeiden, ja, goh, jongen, wie mag wat sportiever. Maar dat moest even wat zien, hoe gaan we het invullen? Nou, en toen kwam het idee uit het personeel van wie kan wat zwemmen. Maar we moeten er eigenlijk een goed doel om plakken. Nou, en dat is lukt. Nou ja, wat dubben. En op laatste eruit kwam dat we van brug tot brug zwemmen zoenen. Beweging, dat is natuurlijk zelf wel belangrijk. Ja, nou ja, we zetten de hele dag op je kont. En nou, dan is een beetje beweging is wel goed voor ons. Ja, dat kan geen kwaad. De jongens waren net, maar ik zei geen water in. Maar nee, we zijn fijn toch hier. Ja, we gaan een grote check in aan. Wat Ja. bedoel je mij? Die man was mij wel handig hier. Dat de vrouw van Kika is hier en ja, dat komt helemaal goed. Kika zit voor kinderen kankervrij en we samelen geld in om onderzoek te doen om ben kankervrij te krijgen. Jongens, wat een prachtig bedrag. Dus hartstikke bedankt namens de stichting. Geweldig. Wie had mijn liefde die? Nou, we hebben wel gewoon, omdat het zo'n groot succes is, dat we er wel een vervolg komen letten. Maar wanneer, dat is dan een verrassing. En hoe? Nou, de boer had dit mooie initiatief ontplooid. En nou, ik ben heel benieuwd dat er orenbedrijven binnen die het echt iets sportiefs doen willen van Stichting Kika. En misschien kan de boer uitdagen daarvoor.